Leuk dat je kijkt naar de zomertourquiz van Omroep Zeeland. Welkom. We zijn op het eiland Schouwen-Duiveland in Zierikzee op het Kraanplein. Een prachtig plein. En naast mij staat Eddy. Eddy, waar kom jij vandaan? Goedemorgen Elsa, ik kom uit Zierikzee. Ik woon hier al meer dan 40 jaar. Dus ik ken Zierikzee wel een beetje. Maar je was aan het werk? Ik was aan het werk, ja. Ik rij op de taxi. En ik dacht, ik had het vanmorgen al gevolgd. En ik denk, weet je wat, ik rij eens eventjes door Zierikzee heen. Dus ja, goed. Dus eigenlijk ken jij het hele eiland goed? In principe wel, want ik heb 33 jaar bij de post gewerkt. En ik heb overal gezeten op het eiland. Maar hoe is je kennis van de rest van Zeeland? Dat zullen we gaan zien. Oké. Leuk dat jij meedoet aan onze quiz. En deze quiz die bestaat uit 2 delen. Je krijgt zo meteen 18 plaatjes te zien. Daarvan zijn er 9 eigenlijk verschillend. Dus 2 keer 9. Memory heb je vast wel eens gespeeld. Nou, Ja. Die plaatjes die ga je dus heel goed in je opnemen. Goed concentreren. Daar krijg je 20 seconden de tijd voor. Dat is niet zo heel lang. Nee. Maar goed, langer is de concentratie dan ook niet nodig. Dan starten we de klok. Dan krijg je 6 minuten de tijd om die plaatjes om te draaien. En voor elke 2 die je goed omdraait, krijg je 10 punten. Maar draai je er nou 2 fout om, dan gaan er 5 punten af. Als je er 2 goed omgedraaid hebt, dan krijg je van mij een vraag. Ja. En als je die goed hebt, dan krijg je 40 punten. Dus dat telt lekker op. Heb je een fout? Nou, dan gaat er niks af. Dan gaan we gewoon naar de volgende plaatjes. En zo gaan we door. 6 minuten lang. 6 minuten. Klinkt lang, maar Ja. het vliegt voorbij. Ik zei het al, concentreren is het belangrijkste. Hoe is het met de zenuwen? Nee, de zenuw gaat wel. Ja? Dus, Is ja, het helemaal duidelijk verder? het is helemaal duidelijk. Ja? Nou, dan gaan we zo jouw kennis testen. En dan krijg jij dus nu die plaatjes te zien. Eddy, heel veel succes. Dankjewel Elsa. Nou, dan zien we dus die plaatjes. En daar zien we ook wel heel veel bekende dingen bij. Dat onthoudt net iets makkelijker. De Zeeuwse vlag bijvoorbeeld, Michiel de Ruiter. Een kanon, ook niet zo heel moeilijk te onthouden. Ja, nou ja, een mosselpan, was weer een beetje donkerder. Eddy, heb je het een beetje in je op kunnen nemen? Ik heb het een beetje in me op kunnen nemen. Ja, want ze stonden niet heel erg verspreid. Dat is misschien wat makkelijker. Ja, of niet? Zullen we eraan beginnen? Is goed. Oké, dan gaan we nu de klok starten. Heel veel succes. Dankjewel. Vertel maar, welke wil je omdraaien? 1 en 2. 1 en 2. Dat is het thema kunst en literatuur. Wat is de titel van het boek van Kees Slager over Tolen en Sint-Philipsland? Is dat A, Tolen? Is dat B, Sint-Philipsland? Of is het C, watersnood? Nou, volgens mij is dit antwoord C. Antwoord C. We kijken of dat goed is. Helaas. Ja, je hoort het al aan het geluid, hè? Het was Tolen en hij heeft heel veel boeken. Dit is een boek van 5 kilo trouwens. We gaan snel terug naar onze plaatjes. 11 en 17. 11 en 17. Dan zie ik 2 keer de Zeeuwse vlag. Dat is natuurlijk goed. Dat is een algemene vraag. Wat is de naam van het schiereiland dat zich tussen de Westerschelde en de Oosterschelde bevindt? Is dat Walcheren? Of is dat Zuid-Beveland? Of is dat Tolen? Schiereiland. Denk even na. Schiereiland. Tussen de Ooster- en de Westerschelde. Je mag gokken, hè? Want denk aan je tijd. Tolen. Tolen. Is dat een schiereiland? Nee, het was Zuid-Beveland. Ik vond het ook wel een beetje een instinker, hoor. We gaan weer terug naar ons plaatjesbord. 8 en 14. 8 en 14. Dat is ook goed. 2 keer de surfster. Dat is een sportvraag natuurlijk. Ja, dat is beter. Sport en ontspanning. Wat voor evenement is Dam X? Is dat een damtoernooi? Of is dat een hardloopwedstrijd? Of is dat een watersportevenement? Ja, misschien is het, valt er te veel op, maar ik denk toch dat het een damtoernooi is. Oh, Eddy. Nee, dat is niet goed. Nee. Je had wel op het plaatje af kunnen gaan, want het is een... Ja, het is waar. Ja, het is zelfs voor professionele surfers. Ja, We gaan snel terug, want de klok tikt door. de klok tikt door, ja. 12 en 9. Nee, maar onthoud ze wel, hè? 12 en 15. 12 en 15, ja, onthoud ook die.
12 en 13. 12 en 13, zou het zo makkelijk zijn? Nee. Misschien moet je het dingen- omdraaien. Dat je eerst die 13. andere zoekt. 13 en 5. 13 en 5. Nee, maar die heb ik wel daarnet ook gezien. Wel net gezien, ja. 9 en 5. Is dit dan eentje lager misschien? Ja, 5 en Of 5. help Ja. ik je nu? Nee, Ja, dat is inderdaad goed. Dat levert jou wel weer punten op. Wat betekent zien en ogen uitkijken? Is dat zijn ogen knijpen? Of zijn ogen open doen? Of zijn ogen sluiten? zien en ogen uitkijken. Het is geen Zierikzees, geloof ik. Nee, dit is geen Zierikzees, nee. Ik ga voor... ik ga voor B. En dan kijken we even of dat goed is. Ja, het betekent dat iemand zijn ogen wijd open houdt, ja. Ja, Ja, nou, gelukkig toch weer 40 punten erbij toch dan. weer 40 punten erbij, ja. Dan gaan we Naar de snel dingen. weer, want de tijd tikt door. Nummertje 4, Ja. Die mosselpan? die mosselpan. Maar waar zit die andere mosselpan, hè? 18, 18, klopt dat? Nee. die heb ik wel gezien. Ja. 9 en 18. Ja, dat is wel goed. Niet de mosselpan, maar dat doet er niet toe. Het Dat levert doet je er wel niet 10 toe, punten op. Zo is dat. En dat is een vraag over wetenschap en natuur. Welk natuurreservaat bevindt zich op het eiland Tolen? Is dat Oranjezon of B, de Biesbos? Of is dat C, de Schorren van Sint-Annaland? Nou, dat moeten de schorren van Sint-Annaland zijn, want de Biesbos die ligt verder weg. En de Oranjezon is volgens mij in Alkmaar. Ja, nou ik hoef er geen uitleg meer bij te geven, Nee, hè? want dat deed jij al. Er is nog steeds tijd op de klok, dus we gaan snel terug naar die plaatjes. Misschien die mosselpan of toch dat andere? Nummertje 6. Nummertje 6. Dat is een kanon. Maar waar zit dat andere kanon? 7. Nee, dat is die mosselpan. Maar waar is dat nou die andere? 4 en 7 dan. En dat is inderdaad, dat zijn 2 mosselpannen. Dat Lekker, zijn 10 hoor. punten. Lekkere ja. mosseltje. Dat is natuurlijk een culinaire vraag. Welke Zeeuwse lekkernij wordt gemaakt van tarwebloem? Is dat A, de Zeeuwse bolus? Of is dat B, de boterbabbelaar? Of is het C, het koffiebroodje? Ja, dit is een gevaarlijke vraag, want als ik nou iemand in mocht schakelen, dan zou ik mijn zoon bellen, want die is bakker. Aha, Dus die weet wat maar het die is. tijd heb je denk ik niet. Maar tarwebloem, een gok. boterbabbelaar. Eddie. Dat is Toch te zeer. natuurlijk, dus ik Toch hoor te zeer. iedereen al roepen, dat is natuurlijk de bolus. Maar goed, wij hebben nog wat tijd, dus je mag nog een keertje een paar bordjes Vakjes. omdraaien. Vakjes openen. Een paar vakjes open doen. Het worden er steeds minder. 10 10. En welke En- ga je en 3. daarbij doen? En 3. Nee, dat is dat kanon. 6 en 3. 6 en 3. Dat is inderdaad het kanon. Ja, die 6 minuten vliegen voorbij. Eddie, hoe vond je het? Ik vond het heel leuk, Ja. Elsa. Nou, je hebt er 110 punten mee verdiend. Dus dat is een hele mooie score. Vind ik ook. En dat levert jou een Kijk. prachtige doek op. Kijk, dankjewel. Ja, niet voor in de taxi, want daar ga je nu denk ik weer terug mee aan het werk. Ja, ik ga weer strakjes weer aan het werk. Ik ga nou eerst even thuis pauze houden om de Oké, koffie. nou, Dus- dit is voor aan het strand. Heel veel plezier ermee verder. Dankjewel. Dit was de zomertour van Omroep Zeeland. Graag tot de volgende. Oh, en Eddie, je kunt hem natuurlijk wel in de taxi over je stoel hangen, hè? Ja, als zonnetje schijnt, dan ook het stuur.